is vet dat jullie kijken naar weer een nieuwe video. Wij gaan vandaag de challenge doen, ik weet niet hoe het noemt. De challenge is eigenlijk gewoon... Eerst gaan we naar de muziek opzetten met de telefoon. Je kan niet meer horen wat die persoon zegt. En dan moet je raden wat die persoon zegt. Ja, dus... En Kast begint met de koptelefoon, daarna ga ik met de koptelefoon en daarna Albert. Dus let's go. Oké, dus Kast gaat beginnen. Klaar? Klaar? Ja. Oké, ik ga nu zeggen. Ik ga beginnen. Toen ik hoorde dat Albert gay was, was ik heel erg geschokt. Ik wou dat hij mijn man werd. Dit is niet real life. Oké, wat zei ik? Albert is gay. Nee. Je krijgt 3 kansen. Oké, ik ga het gewoon zeggen, want dat heb ik toch niet raden. Ik zei, toen ik hoorde dat Albert gay was, schokte ik heel hard. Want ik wou dat hij mijn man werd. Maar hij is gay, dus. Ik ben niet gay voor dat ik zekerheid. Nu ga ik met de koptelefoon. Oké. Toen ik hoorde dat Karsten lesbisch was, ging hij naar een vrouw. Iets nieuws. Je bent rond in wiskunde. Wat dat? Je bent rond. Maar dat is te stil. Je bent rond in wiskunde. Wiskunde! Ik denk, je zei Karsten is een pedo. Ik zei het wel vaak te wiskunde. Waarom ben ik een pedo? Ik zag echt dat hij zei Karsten is een pedo en iedereen weet het. Nu mag Karsten iets zeggen voor Albert. Klaar? Klaar? Maar dat wacht hè. Oké, ik ga beginnen. Oké, klaar? Leon is gay en valt op oudere mannen. Leon is iets denk ik. Ja, maar... Nu is het zo wat ik zeg. Dit is de laatste keer. Leon is gay en valt op oudere mannen. Leon is... Het was Julian is gay en valt op oudere mannen. Maar eerst zei hij Leon is gay en valt op... Dit is wat je hoort. Via de koptelefoon. Wacht, zeg het even stil. Ja, hier of hier. Nee, hier. Ah, hier. Ja, dat is voor elke dag. Holy shit. Oké. Karsten, kom Nou, dichter. goed in beeld. Allee, ikje. Karsten is goed in beeld, maar Julian niet helpen. Dit was een video, hopelijk vond je hem leuk. Vergeet zeker niet te liken, kan ons eruit. Dat was de video, doei. Laat hij zeggen.